Het OM is een boekje te buiten gegaan in de zaak tegen de directeuren van Bulkterminal Zeeland. Dat vinden de advocaten van één van de directeuren die sinds afgelopen mei al vastzit. En verder in deze Zeeland nu. Praalwagens worden langzaamaan onbetaalbaar. En ondanks nieuwe veilige rondweg toch protesten. Goedenavond. De advocaten van Jacco G., een van de verdachten in de zaak rondom Bulkterminal Zeeland, vinden dat het OM ten onrechte een infiltrant heeft ingezet tegen de algemeen directeur van het overslagbedrijf. Ze willen daarom dat de zaak tegen hun cliënt stopt. Vandaag was de derde voorbereidende zitting tegen de directeuren. Die worden verdacht van drugsmokkel via hun bedrijf. Straks dan praat verslaggever Rick Bolt ons bij over de zitting van vandaag. Eerst de gebeurtenissen rond de zaak nog even op een rij. Op 6 mei 2024 klopt de politie hier op deze poort achter mij aan. Tegelijkertijd wordt op 6 andere plekken huiszoekingen verricht. Het is het resultaat van 2 jaar onderzoek waarbij de directie wordt afgeluisterd en een infiltrant wordt ingezet om bewijzen te verzamelen. Volgens het OM smokkelt de directie via het bedrijf drugs in dekladingen, schroot en kolen. De drugs worden vervolgens opgehaald. De dekladingen mag het bedrijf zelf houden en doorverkopen. Vanwege de verdenkingen besluit de burgemeester van Vlissingen om het bedrijf voor een jaar te sluiten. Niet veel later gaat het bedrijf failliet. Ja, en we gaan naar Breda, waar de voorbereiding de zitting vandaag plaatsvond. Ja, daar staat voor ons ook verslaggever Rick Bolt trouwens. De 3 directeuren die zaten sinds die inval in mei vast. Waren ze vandaag aanwezig bij de zitting? Ja, sowieso waren er vandaag een hele hoop nieuwe gezichten. We zagen René G. voor het eerst, een van de directeuren. Hem hebben we nog niet eerder gezien of gehoord. En ook hebben 2 van de 3 verdachten hebben nieuwe advocaten. Het is ons niet precies duidelijk waarom dat was, maar daardoor was er wel een hele hoop nieuw in de rechtszaal vandaag. Ja, hoe verliep die zitting eigenlijk vandaag? Nou, de nieuwe advocaten van Jacco G. die gingen er meteen vol voor, want zij zeggen dat het OM niet ontvankelijk verklaard moet worden in de zaak tegen hun cliënt. Volgens hen is de inzet van de infiltrant niet rechtmatig geweest en daarom moet de zaak tegen hun cliënt stoppen. Nu is die inzet van die infiltrant het hete hangijzer in deze zaak. En de advocaten van de andere verdachten hebben ook wel gezegd dat ze daarop willen schieten, zeg maar willen dat wel op een later moment in deze zaak doen. De advocaten van Jacco die kiezen ervoor om dat nu te doen. Het OM stelt dat het allemaal keurig volgens de regels is gegaan. Ja, wanneer wordt daar meer over bekend? Ja, de rechtbank neemt niet meteen een besluit hierover. Dat doen ze op een later moment. En dan nemen ze ook een beslissing over de verzoeken tot het schorsen of opheffen van de voorlopige hechtenis die alle 3 de advocaten hebben gedaan voor hun cliënten. Ja, tot slot nog even. Nu is het bedrijf al een poos dicht en ook failliet. Hoe gaat het eigenlijk met de afhandeling van dat faillissement? Nou, het terrein aan de San Marinoweg dat wordt alsmaar leger. De grote groene kraan, de Hulk in Bulk, het icoon van dit bedrijf, dat staat er nog steeds. Maar het ligt eigenlijk nog vol met allerlei stortstenen. Er zijn wel serieuze gegadigden om het terrein op te kopen. En de curatoren verwachten om dat proces binnen enkele weken te kunnen starten. Daarnaast liep er ook nog een bezwaar tegen de sluiting van het terrein dat de curatoren hadden ingesteld bij de gemeente Vlissingen. Dat bezwaar is afgewezen en de curatoren beraden zich nu nog op vervolgstappen eventueel bij de rechtbank. Rick Bolt vanuit Breda, dankjewel. Bij een conflict in Zuid-Sande is een 37-jarige man gewond geraakt. Voor het incident zijn een man en vrouw aangehouden. Wat er precies is voorgevallen is nog niet duidelijk. Rond 11:15 kwam de melding binnen over de gewonde man die ondertussen in een woning in Draaibrug zat. Het slachtoffer is met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. Het waterschap houdt vast aan het plan om in onze provincie 114 kilometer aan dijk te versterken voor 2050. In de rest van het land worden minder dijken aangepakt. Na een nieuwe controle van het ministerie voor Infrastructuur en Waterstaat blijken sommige dijken in betere staat dan eerder werd gedacht. In Zeeland blijft de aanpak vooralsnog dus hetzelfde en gaan lopende dijkversterkingsprojecten gewoon door. De versterkingen zijn nodig om de kans op overstromingen in de toekomst te verkleinen.
Het bouwen van praalwagens wordt steeds duurder. Foam, polyester en piepschuim zijn niet meer voor een habbekrats verkrijgbaar. En dan geldt sinds dit jaar ook nog nieuwe wetgeving. De wagens moeten verplicht een kenteken en door de APK. Dus staan carnavalsverenigingen voor een uitdaging. Alles wordt duurder en dat merken ze ook in de Leutfabriek in Sas van Gent, waar tientallen mensen aan hun praalwagen werken. Als voorbeeld schuimrubber, wat heel veel gebruikt wordt, is met 10 jaar geleden 200% duurder geworden. Jan Vinke en zijn vrienden geven ruim 10.000 euro uit aan hun wagen. En die prijs is nu nog geen reden tot paniek, maar hij trekt al wel aan de bel. Ja, de prijzen blijven helaas wel stijgen, dus we moeten wel gaan kijken wat dat voor de toekomst gaat betekenen. Of we kleiner moeten gaan bouwen, of dat we toch eens met de gemeente Terneuzen, die ons subsidie geeft, moeten gaan praten. De subsidie is geen 200% omhoog gegaan in die laatste jaren. En dan ook nog die nieuwe wetgeving, al wordt die niet al te serieus genomen. Een APK voor carnavalswagens, dat is gewoon niet realistisch. Niet realistisch? Nee, dat is niet realistisch. Want hoe krijg je een carnavalswagen op een remmenbank of zulke soort dingen? Het voordeel, we zitten in Zeeuws-Vlaanderen, dus die wet is nog niet doorgedrongen. Dus ik denk dat het gewoon weer een hele mooie grote optocht hier in Sas van Gent wordt. En misschien nog wel groter dan normaal. De HZ en UCR hebben de hele dag last gehad van storingen als gevolg van een DDoS-aanval op het gezamenlijke netwerk van hogescholen in het zuiden van het land. Door de storing was het internet trager, daardoor ging het printen minder snel en waren er problemen met het betalen voor bijvoorbeeld koffie. De storing had geen gevolgen voor de colleges, die gingen gewoon door. Bij een DDoS-aanval worden computersystemen bestookt met zoveel internetverkeer dat ze bezwijken en onbereikbaar worden. En vanaf eind deze maand is de Zandkreeksluis bij Cats voor 11 weken grotendeels gestremd voor het scheepvaartverkeer. In die periode worden de verzakkingen verholpen die van de zomer zijn ontdekt. Die zijn toen met noodreparaties gerepareerd. Ook komen er nieuwe wachtplekken voor schepen en krijgt een van de bruggen een nieuwe asfaltlaag. Een aantal verkeersmaatregelen rond Hoedekenskerken zou de verkeersveiligheid daar moeten verbeteren. Maar bij omwonenden leeft de angst dat juist het omgekeerde gaat gebeuren. Volgens hen moet straks al het verkeer, dus fietsers, vrachtwagens en vakantiegangers, over de nieuwe weg. Omwonenden voelen zich niet gehoord door de gemeente en zijn boos. De verkeerssituatie rondom Hoedekenskerken is al jaren een probleem in de gemeente Borselen. Belangrijke ingrediënten zijn vrachtverkeer van en naar een uienverwerkingsfabriek bij Baarland en vakantieverkeer naar een camping onder de fabriek. De bedoeling is om Langeweegje en Kwaadendammen te gaan ontlasten. Maar een buurvrouw van de fabriek zegt overlast te blijven houden. Ik ben hier in 2001 komen wonen. En toen was het fabriekje nog heel klein en nu is die fabriek veel groter. En ja, daar komen 100, 200 vrachtwagens op een dag langs mijn deur. En dat betekent heel veel trillingen, bewegingen, stank, overlast, geluid. Met de nieuwe plannen moet het verkeer nu heen via de Kerkenpolderweg en terug via de Zeedijk. Goed nieuws voor Langeweegje en Kwaadendammen, maar niet voor onder andere Bakendorpers. Zij lieten een rapport opmaken door Veilig Verkeer Nederland. Het rapport zegt dat de weg totaal ongeschikt is voor vrachtverkeer. Dat is wat het rapport zegt. Veel onveiliger, terwijl ze pretenderen, de gemeente pretendeert dat die rondweg juist de veiligheid moet verbeteren. Nou, daar is geen sprake van. Ik ken het rapport van Veilig Verkeer Nederland nog maar pas, want dat heb ik nog maar recent opgestuurd gekregen. We gaan er zeker naar kijken wat we mogelijk nog voor oplossingen kunnen bedenken. Het rapport komt tot een aanbeveling die logisch lijkt en gedragen wordt door de protesterende omwonenden. Verhuizing van het bedrijf zou het allerbeste zijn. We zitten hier in een prachtige omgeving, omgeven door Natura 2000 gebied. En ja, daar hoort helemaal geen uienfabriek in thuis. Dat is al in 2005 gebeurd om te kijken of dat tot de mogelijkheden behoort. Nou ja, daar was toen geen sprake van en er is nog steeds geen sprake van. We krijgen dat gewoon niet financieel voor elkaar. De manier waarop de gemeente Borselen omgaat met de kritiek van de omwonenden is een doorn in het oog van Diana van Oosten. Dat je monddood wordt gemaakt door de gemeente, terwijl ze pretenderen heel erg op burgerparticipatie te gaan. Ik vind dat heel erg jammer, want ik sta altijd open. Mijn deur staat ook altijd open. Er is altijd met mij te praten. Maar praten doe je met elkaar en niet via een jurist. En dat gebeurt op dit moment. En dat gebeurt overigens al jaren en dat vind ik wel een beetje jammer. Ondanks de bezwaren van de omwonenden heeft de gemeenteraad van Borselen besloten om de plannen toch uit te gaan voeren.
Het was vandaag op veel plaatsen een kleine wereld door nevel en mist. Verder was het rustig weer met weinig wind en kwam de temperatuur uit op zo'n 5 tot 6 graden. Komende avond en nacht is het droog en gaat opnieuw mist ontstaan. Plaatselijk kan die aanvriezen door minima die onder de 0 gaan duiken tot lokaal -2. Ook is er dan kans op gladheid en staat er weinig wind. Ja, even leek het erop dat de half Zeeuwse tennisser Tristan Koolkate voor een stunt ging zorgen op de Australian Open. Tegen de nummer 1 van de wereld won hij de eerste set, maar uiteindelijk redde hij het toch niet. Alle reden om het dan vooral niet over die wedstrijd te hebben, maar over zijn Nederlandse en Zeeuwse roots. Can we do this interview in Dutch? Yeah, we can try it. No, I speak English only, and I know a couple words, but no, we'll do it in English. What kind of words? What kind of lines? What do you know? Usually I'd be there and I'd be frites met mayonnaise, frikandel, and things like that. A lot of when I'm eating nice food, I'm saying the word lekker and things like that. But yeah, I think. Dankjewel for having me here. No. En een uitgebreide verhaal voor deze tennisser met Zeeuwse roots, die hier natuurlijk gewoon Schoolkate heet, lees je bij ons online. Dat is in de app of via omroepzeeland.nl. Daarin ook de uitleg welke band hij nog met Zeeland heeft. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.